Ja, nee, kijk. Ja, tuurlijk draait hij. Nee! Dat is echt verslaafd, jongen. Zo'n mooie scherm. Verbaas me even. Kijk hoe naar kijkt. Dat is niet normaal, jongen. Ik ben sowieso op game verslaafd. Resident Evil komt volgend jaar pas uit. Dit zo. Ja, boost. Ja, maar ik ga even zo'n rippers gebruiken. Nee, maar je... Ja, zo laat mogelijk, zo laat mogelijk. Nee, je moet in alle rechte stukken. Je moet niet zeuren, je moet niet zeuren. alle rechte stukken. Ik haal in. Je kan elke ronde boost halen. Ja, dat weet ik, maar het is elk rondje 1 keer maar, hè. Dus gebruik allemaal boost, met allemaal boost kwijt voor een hele rondje. Jawel. Ja, maar dat is één, ik krijg hier nog een boost. Oh, één. Oeh, kijk hier. Nou, ja, dat boost. Jouw schuld. Maar... Hier, boost. De beest. Gewoon terug opgestoken. Shit. Ja, goed zo. Oh, ja, boost. Doodsysteem. Hoor je? Hoor je? Ja, goed zo. Zit je het morgen op YouTube? Ja. Hey, boost. Nu gebruiken. Ziet wel goed. Doorgaan. Ja, nu zie je het een beetje wazig, maar zometeen op YouTube staat, ziet het wel beter. Ah! Net als met Wat foto's. is het, toch? ja? Alles. Politie, politie. Politie, hoor je? Ja. Het is ding achter je. Ja, het is politie. Hoor je dat? Ja. Hey, boost. Shit. Oké, opzij. Gas. Nee, geen gas. Ik heb het meer. Ik ben 7 van de 18. Ga niet sneller. Ga traag, jongen. Heb je geen boost meer? Nee, is op. Hou. Hier om de hoek zitten ze. Kijk hier, kijk. Ja, hier. Alle drie. Oh! Eentje gemist. Hier, dat is een boost. Woehoe! Ga snel naar op. Hier, boost. Oh nee. Hier, boost. Ja. 1, 2. 2. Dat doen we. Maar... Zeg het. Ja, dat is de vierde. Dus je bent... Hey, boost. Ja, nu heb je ze alle drie. Hup, hup, hup. Ik moet het niet zo snel indrukken. Ik moet het niet zo snel, want ik gebruik ze nu in 1 keer 3 keer, weet je. Hier. Kijk. Ja. Let op. Ik gewoon 1 keer. Zie je? Ja. Als ik 1 keer indruk, Ja, heb ik veel meer Want profijt. dan ga je lang uit. Ja, ik ben wel ADD. Ik ga gewoon... Ah! Tegen liggen! Oh, wat een crash! Ik moet nu wel. Oh, nog 1. Nee, wat zo, weet je, zo spuit ik op een bank, zo maar ook nog mee. Nee, gaat snel. Hier. Nog maar! Ja, nu. Ja, Ja, boost! slechter dan... Ik ben vierde. Kan nog. Oké, Shit, nu ik heb ben geen je pak. derde. Dat is voor criminelen van. Hier, boost. Ja. Straks gebruiken. Zeg jij wanneer? Ja. Wacht nog. Shit. Hoor je dat? Ja. Kakkelwakker. Nog meer boost. Oh, alles! Hier gebruiken, ja, hier. Oh, weer derde. Jij hebt beter denk ik? Nee, Hier, preview. Zou dit een preview zijn? de onderste moet het dan zijn, denk ik. Nee, dat is exit.